De inviering van stagejild op blikjes en flesjes liet het invloed te hebben op het zwalkafval in Burgum. Dat blijkt bij de jaarlijkse hemeldij in het dorp. We moeten zeggen dat er al weinig blikjes liggen op dit moment en weinig plastic flesjes. En ik denk dus wel dat stagejild helpt. En voor de rest vond ik het ook wel aardig schijn. Op stritten en ik roen om. Dus het valt niks zo in verhouding met vorige jaren. De vrijwilligers vinden nog wel oorafval. Al je sigarettenpeuken en plasticjes en al die dingen meer. Uit die borden kom ik, dus ook sigarettenpeuken en poeden van bij met afval erin en zo. En met die koekjes en weet ik wat al en die vogelspekken er weer in. Dus ik ging gewoon door de week ook wel eens. Dus... Je doet het eigenlijk het hele jaar terug? Ja, zeker, ja. Wij doen het altijd het hele jaar terug, ja. Ja, wat denk je? Want het zit nou nog net zo vol in die poeder. Is die straks echt helemaal groot vol? Nou, verleden jaar kon ik hem net meer slepen. Hoe hem net met tillen? Nee. Dus wie hier nog steeds wie blowen maar even dichterbij. Want op werd wij waaien, daar is het misschien. Ja, dat zorg je over voor. Ja.